belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Een werknemer heeft gisteren zijn baas in een bandenzaak aan de Cascoraweg doodgeschoten. Na dat gebeuren heeft hij zelf de politie opgebeld en die heeft de man opgepakt in zijn huis in Fuik. Het gaat om een 30-jarige Venezolaan. Het is nog onbekend waarom de man zijn baas heeft doodgeschoten. De man zit voorlopig vast en de politie heeft de zaak in onderzoek. Het betreft de eerste geregistreerde moord van dit jaar. Organisatie UNESCO heeft 3 onderwijs- en cultuurprojecten op Curaçao goedgekeurd. Het gaat om een bedrag van in totaal $57.000. Minister van Onderwijs Sitré van Heijdorn is blij met de goedkeuring. Het betreft projecten onder meer over digitale ontwikkeling, vakmanschap op Curaçao en cultureel erfgoed. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço não of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De komende dagen kunnen mensen geen gasbommen laten vullen op de stations van Kuurgas in Santa Rosa, Muizenberg en Terra Cora. Zaterdag gaan de stations pas weer open om 8 uur 's ochtends en ze blijven open tot 6 uur 's middags. Tot die tijd moeten mensen wachten. Het heeft te maken met de aanlevering van gas. Volgens Kuurgas komt er vrijdag een boot binnen en kan er dus zaterdag worden begonnen met de distributie. De organisatie Amnesty International is niet tevreden over de voortgang die Curaçao heeft bereikt in de afgelopen periode voor wat betreft de opvang van ongedocumenteerde Venezolanen. In een rapport in oktober 2021 luidde Amnesty de noodklok en zei dat ze zich zorgen maakten om de mensenrechten. Er is in die periode te weinig verbeterd, zo stelt Amnesty nu in een nieuw rapport. Minister van Justitie Shelton Hato is het niet eens met de kritiek van Amnesty International over de wijze waarop Curaçao omgaat met de opvang van ongedocumenteerde Venezolanen. Volgens hem worden er flinke stappen gemaakt en zijn er ook al veel stappen gemaakt voor wat betreft de opvang van Venezolanen. Mensenrechten staat hoog in het vaandel van het justitiebeleid van Curaçao, maar tegelijkertijd stelt Hato dat mensen die hier komen zich moeten houden aan alle regels en wetten die Curaçao kent. Onafhankelijke denktank Think to Do Instituut zal de komende periode een Free Press Index uitvoeren. Op die manier kan worden gekeken in hoeverre de pers op Curaçao vrijelijk haar werk kan doen en in hoeverre er zaken moeten worden verbeterd. In eerste instantie zullen enkele mediavertegenwoordigers die willekeurig zijn gekozen worden geïnterviewd. Daarna worden mensen uit Curaçao zelf ondervraagd over de vraag in hoeverre de pers vrij haar werk kan doen. Natuurorganisatie DCNA heeft een gratis app op de markt gebracht waarbij mensen de natuur op de Caribische eilanden van het Koninkrijk beter leren kennen. Zodra je een foto maakt van een plant of een beest en dat naar de app stuurt, kom je erachter wat voor beest of plant het is. Op die manier kan er een beter beeld worden gekregen over de rijkdom van de natuur hier op de eilanden. We hebben net de Occidentify, heet de app, gelanceerd voor de Nederlandse Caribische eilanden. En met deze app maakt het dus mogelijk dat doordat je een foto kan uploaden in de app, gaat hij jou vertellen welke dier of plant jij ziet. En dit is dan specifiek voor wilde dieren en planten. Dus niet voor je huistuin en kamer. Nee, maar je gaat naar het strand en je ziet iets in het water. Of je loopt door de natuur en je ziet een mooie plant en je vraagt je af, wat is dat? Dan kun je die app gebruiken. Ja,
Precies, ja. En die app die is dus is gratis. Die kan je downloaden via de Apple Store of via Google Play. En het mooie daaraan is dat die ook in verschillende talen beschikbaar is. Dus afhankelijk van de instellingen van je telefoon. Dus je kan hem in het Engels gebruiken, in het Spaans, in het Nederlands, Frans, Duits. Leuk. En ja, en we hebben dan ook de soortenlijsten, die kun je ook nog laten vertalen. Dus we hebben ook de soorten in het Papiamento voor Bonaire en Curaçao en Papiamento voor Aruba beschikbaar gemaakt. See, the Think to Do Institute, an independent research institute in Curaçao, informed us about the Press Freedom Index. What is the Press Freedom Index? The Press Freedom Index is a measurement of how democratic the press is allowed to be in over 180 countries in the world. And it is actually the work of the Reporters Without Borders international organization. And on an annual basis, they ask media and also the public to complete this survey to determine how free the press really is. That's interesting. Yes, it's very interesting because around the world, we hear that democracy is becoming more fragile, and that there's more autocratic ways of running countries that that's growing across the world. So, as a part of our work about resilient societies in the think tank, we thought it would be interesting for us to look at this for our own country. How free does the press feel that it is? And how does the community see the press? Do they feel that it is free and able to speak independently without political pressure? People who participate in this from the media and the public, they do that anonymous? Yes. So everything that we do in the think tank is done anonymously. We have a very strong privacy policy, so no one really knows who is answering the survey. We also use SurveyMonkey, which is an internationally recognized survey instrument. And so the servers are not in Curaçao, and all of the entries go to servers outside. Very well protected. Very well protected. And it takes two people to actually get into the surveys themselves simultaneously. So we can assure everyone that takes any of the surveys that are done by the Think to Do Institute that they are done with anonymity. Very nice. If people want to know more or want to participate, what can they do? First of all, we have asked 81 of the persons who are involved in the press randomly to fill out the survey. So for 6 weeks, it will be open to these individuals in the press to complete the survey. At the end of 6 weeks, we will follow the methodology of the International Press Index, and then we will ask citizens randomly. We will select a random sampling for them to complete the survey, and then we'll put the data together, and then we will measure our responses versus the responses of the other 180 countries. And that's interesting to see if there's a difference between how the press thinks and what the people think. Exactly, and this can help the press also in determining what they can do to strengthen, if they feel they need to strengthen their position and to be more independent, or to say, please, we need, for example, do we have a press association here that functions? Do we have policies that ensure that there can be no sort of repercussions for reporters who report let's say critical things, yes. Or are they punished? Is advertising denied when you criticize the politicians, for example? Those kinds of things are being measured all over the world, and we thought we should do that as well. We should see how resilient we are here. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers.